Goedemorgen allemaal. Goedemorgen. Zo. Ik heb een loop meegenomen. Want vorige week in de sneeuw had ik zo'n leuk spel bedacht. In de sneeuw zie je sporen. En als je die sporen volgt, dan kun je hele leuke dingen ontdekken. Nou, ik zag sporen van vogels en van honden. Maar er zijn hele leuke sporen te ontdekken. En ik denk, ik neem hem mee naar de kerk. Oeh, hoorde je dat? Ja, ik had geen tijd om te ontbijten vandaag. Dus ik had snel een koek meegenomen, maar die ben ik kwijt. Dus als je wat hoort, gekke geluiden, het is mijn maag. Die knort. Nou, maar ja, misschien hoor je dat thuis ook wel niet. De loop. Ik denk van ja, op het podium zie ik kabels. En dan kan ik misschien kijken waar het heen gaat. Het wordt heel erg vergroot. Hé. Hey. Wat ligt hier? Spoor zoeken is eigenlijk best wel heel leuk, hè? Het is zacht. Koek? Nou, dit is niet die koek die ik meegenomen had, hoop ik. Want die was opeens verdwenen. Eens even kijken. Ik zie een spoor van koekkruimels. Het zal toch niet zo zijn dat hier iemand op het podium mijn koek heeft opgegeten, hè? Ja, hoi. Hoi. Je? Mijn spoor leidt hierheen, Afke. Waar zoek je dan? Ja, ik heb een spoor van koekruimels. Oh. Klopt dat ik bij jou uitkom? Nee? Nee. Ik vertrouw je niet helemaal. Ga staan. Ik ga ze even doorspeuren. Draai eens even een rondje. Verdikkie. Heb jij mijn koek opgegeten? Was die van jou dan? Nou, lekker coronaproof. Nou mag ik hem niet meer. Maar wist ik niet. Ik had zo'n honger. De dienst duurt nog maar een uur, hoor. Krijg ik dan mijn ontbijtje. Sorry, het spijt me, hoor. Maar het was wel lekker. Ja, daarom had ik hem ook meegenomen. Nou, fraai is dat. Ik had nog iets anders. Ik ga snel naar iets anders, anders word ik straks ook nog mopperig. Als het goed is, hebben jullie thuis deze. Want die hadden we voor het 40 dagen project. En het is een kruis, want we gaan 40 dagen lang gaan we toeleven naar Pasen. En vandaag mag je het eerste luikje openen. Nou, dan komt er een heel mooi verhaal tevoorschijn, wat je in je boekje kunt lezen. En dat gaat over een vrouw die ontdekte hoe ontzettend groot Jezus' liefde was. En die was er zo van onder de indruk dat ze iets heel moois deed. Maar meer verklap ik daar niet over, want dat is natuurlijk voor jullie thuis. Maar we gaan deze tijd, deze 40 dagen, gaan we ook spoor zoeken. Want Jezus heeft in zijn tijd hier op aarde een heel mooi spoor achtergelaten. Een spoor van liefde. Jezus heeft heel veel dingen gedaan. En dan gaan we kijken eigenlijk naar de voetsporen van Jezus. Dus ik hoop dat jullie mee gaan speuren. Nou, en als je ook de kijktafel gebruikt met het poppetje, dan kom je vandaag op het eerste hart. En dat hart laat ik ook eventjes zien op het scherm thuis. En dat is een heel bijzonder hart, want dat is ergens van gemaakt. En ik ben benieuwd of jij weet waar dat hart van gemaakt is. Kijk maar eens goed. Het is van een vingerafdruk gemaakt. Nou, als je eens kijkt naar jouw vingertop, dan zie je daar al helemaal hele kleine lijntjes op staan. Dat is je vingerafdruk. Nou, die vingerafdruk wordt in het politiewerk ook gebruikt. Als de politie nou die koek had onderzocht, dan hadden ze de vingerafdrukken van Afke erop gezien. Zo had ik het ook kunnen speuren, hè? Die vingerafdruk, en dat is heel bijzonder, er is maar één met die vingerafdruk. Dus jij bent uniek. Er is niemand met dezelfde vingerafdruk dan jij. Als je spoor zoekt in je lichaam, en we beginnen vandaag bij onszelf, en je gaat nog dieper speuren in je eigen lichaam, dan kom je iets heel bijzonders tegen. En dat speuren, dan werkt zo'n loop niet, want die vergroot het maar een klein beetje. Dan heb je iets nodig wat het wel 100 keer vergroot. En dat noem je een microscoop. Nou, als je iets onder een microscoop legt, en dat zijn vooral biologen die dan heel goed kunnen speuren, dan wordt iets 100 keer zo groot. Nou, jouw lichaam is opgebouwd uit allemaal cellen. Wel 37 biljoen cellen. Nou, die cellen die zijn allemaal aan elkaar vastgeplakt. Net als misschien een bouwvakker een muurtje gaat bouwen.
dan zijn al die stenen zijn ook aan elkaar vastgeplakt. Daar zie je ook een plaatje van. Nou, als een bouwvakker stenen op elkaar metselt, dan gebruikt hij daarvoor cement. Anders blijft dat muurtje niet plakken. Nou, zo is het ook met de cellen uit ons lichaam. En daarvoor is ook een soort lijm. En dat heet laminine. En als je die laminine onder die microscoop legt, dan zie je iets heel bijzonders. Zie je ook een plaatje van. Laminine heeft de vorm van een kruis. En dat is niet toevallig één keer dat je zo'n laminine, dat je dat onder de microscoop legt. Maar elke keer komt dat kruis terug in je hele lichaam. Dus eigenlijk houdt het kruis, houdt ons hele lichaam, alle cellen bij elkaar. En laat dat nou net zijn wat ook Jezus' taak hier op aarde is. Jezus kwam hier op aarde om heel moeilijk werk te doen. Daar gaan we de komende 40 dagen naar kijken. En dat moeilijke werk heeft alles te maken met lijmen, met verbinding maken. Nou denk je misschien, is er dan iets stuk gegaan? Ja. En daarvoor gaan we even terug in de tijd. Want toen God alles maakte, was het perfect, hè? Ik heb een hart, dat staat voor God. En God heeft de mensen gemaakt. En in het begin in het paradijs, toen waren God en mens heel mooi verbonden met elkaar. Ze konden gewoon met elkaar praten en met elkaar opschieten. En God was ook in het paradijs. En God, of Adam en Eva liepen ook, wandelden met God. Maar dat ging kapot. Nou, je kent het verhaal vast wel, van de slang en de appel. En toen is er iets stuk gegaan. De mens deed zonde. En die kon niet meer bij God komen. Maar ja, God had de mens wel gemaakt uit liefde, om ook verbinding te hebben met de mens. En toen heeft God het plan bedacht. En daarvoor is Jezus gekomen. Nou, dit kruis zie je ook terug op je poster. Jezus zorgt voor verbinding. Nou, hoe ziet het er dan uit? Nou, de komende weken gaan we eraan werken, maar ik leg het één keer heel kort alvast uit. Jezus kwam op aarde als babytje. Dat hebben we met kerst hebben we erover gedacht. En de moeder van Jezus was Maria. Jezus was helemaal mens. Maar de vader van Jezus was God. Dus Jezus is ook helemaal God. En dat is best wel heel lastig, hè, om te begrijpen. Jezus die ging op aarde elke keer naar zijn vader in de hemel toe. God, Jezus zocht elke keer de verbinding. Jezus was heel dichtbij zijn hemelse vader. Maar Jezus wil ook heel dicht bij ons zijn. Dat wil hij graag, maar jij mag zelf kiezen. Nou, ik laat even met je zien wat er gebeurt als jij als mens ook dicht bij Jezus wilt zijn. Jezus zorgt voor verbinding tussen God en mens. Nou, als ik het stokje laat draaien, dan zie je iets gebeuren. Je ziet, als het goed is, dat de mens in het hart van God komt. En de mens is verbonden met God. Dit trucje kun je thuis ook een keer laten zien. Het laat heel mooi zien het werk van Jezus. Uit liefde voor ons, als we dicht bij hem blijven. Nou, ik hoop dat je de komende weken mee gaat speuren naar die voetstappen van Jezus, het spoor van Jezus' liefde. En dan ontdek je de allermooiste dingen.